Ja, inderdaad. Nou, ik vroeg me gisteren af, ben je nou echt meteen heel erg rechts of een populist als je vindt dat veroordelen criminelen misschien ietsjes te veel rechten hebben in dit land? Gisteren kreeg ik weer een aardige test voor me kiezen. Sandro G., de overvaller die in 2012 juwelier Stratman in Den Haag in koele bloede doodschoot, heeft samen met andere gedetineerden een proces aangespannen, vindt vandaag plaats trouwens, omdat ze niet willen verhuizen vanuit Veenhuizen in Drenthe. Dat schijnt nogal een fijne gevangenis te zijn, naar een andere gevangenis. De Telegraaf.nl stookte gisteren het vuurtje alvast wat op met de details. Men heeft in Veenhuizen een eigen kamer met een televisie met 55 kanalen, twee keukens waar de langgestraften lekker zelf kunnen kokkerellen voor zichzelf, een moestuin waar ze groenten mogen telen, lekker verse bloemkool, er worden eigen kippen gehouden, hoppa, verse eitjes, er is een recreatieruimte en nog een aparte crea-hobbyruimte. Ik dacht nog, hebben ze dit bericht niet verward met Utopia? En om het Telegraafpubliek en de latent rechtse veertiger in mij nog wat meer op te porren. De gedetineerden mogen de kleur van één muur in hun eigen cel zelf bepalen. En dit geloofde ik dus echt niet. Zouden er dus echt moordenaars en verkrachters in hun cel komen en dan zeggen, oh nee, niet weer al die pastelkleuren, daar heb ik helemaal geen zin meer in. Zou er dan ook echt een bewaker langskomen met een kleurenwaaier van Histor of Flexa en dan zeggen, hey, pistolenbertje, wat dacht je van magenta? Of wil je toch meer Sahara geel? Ik zal de gebruikelijke vergelijking met onze verzorgingstehuizen achterwege laten. Maar deze strafinrichting voelt niet bepaald als Alcatraz. Meer als een heel lang weekend Centerparks. En waarschijnlijk voelt Veenhuizen in vergelijking minder als een straf. Het rare is, 7 maanden voordat Sandro met zijn vriend de juwelier overviel en doodschoot, zat hij kort bij mij in de klas. In de eerste klas van het VMBO, van het MBO. Er schijnt nog een foto te zijn van ons van de introductiefeestavond op school, waar hij ook op staat. Een stille jongen aan de zijkant. Het was de spreekwoordelijke, rustige, aardige jongen waar je geen last van had in de klas. Niet iemand die je zou inschatten als toekomstig crimineel. En dat is het tragische, maar blijkbaar had hij al snel door dat je met een MBO-diploma niet zo snel rijk wordt. Hij was er weinig en al na 2 maanden was hij verdwenen. Geen spectaculaire details dus. En je moet er als leerkracht ook niet te lang bij stilstaan dat een leerling bij jou in de klas een pistool in zijn bezit kan hebben, want dan ga je toch iets minder snel het fietsenhok in om te schreeuwen dat het uit moet zijn met het stiekem gerook. 19 jaar en dan al dik in de schuld. En nou niet meteen weer het onderwijs de schuld geven. Geloof me, er zwerven nog zoveel meer wanhopige jongeren rond die heel jong al zo diep in de schulden zitten. De weduwe van de juwelier werd gisteren nog even extra gestraft. Omroep West belde direct om te vragen wat ze van het kort geding vond. Na 3 jaar weer die wond even lekker opentrekken. Ze verwoordde het netjes en beschaafd. Vrijheidsberoving was natuurlijk een straf, maar belachelijk dat deze veroordeelden betere huisvesting en voorzieningen hebben dan menig armen in dit land. En dit dan ook nog kunnen afdwingen met een gratis advocaat. Nou ja, sowieso goed dat de jongens in Veenhuizen de tijd vrij konden maken om het kort geding voor te bereiden, zo tussen het kippenvoeren en het crea-hobbyen en het eigen moestuin doen en dan ook nog al die series volgen op je 55 kanalen. Het blijkt trouwens volgens Europees recht zo te zijn dat langgestraften in een woonomgeving mogen verblijven. Ik dacht, woonomgeving, moestuin, zet zo'n langgestrafte dan 10 jaar bij boerin Bertie in de boerderij. Nou, dan weet je zeker dat hij nooit meer over de schreef gaat. Nou goed, misschien moet ik toegeven dat ik toch een klein beetje ietsiepietsie rechts ben geworden. Kees van Amstel, dank. Goed weekend, tot volgende week.